zo mag je niet naar andere etage als mama. Nee, jawel. Jawel. Nee. Jawel, we hebben Ik doe een tweede dingetje, omdat Ik heb hier geen bloed op. ik het per ongeluk de telefoon heb uitgedaan en stop het weg. Nu is weg. Twinkeltwieten. Je kunnen gewoon zeker doodgaan. Bij de K14 in de atomiumrush. Yasmin. J'aime pas beaucoup les bonbons. Il aime pas les bonbons. J'aime pas les bonbons. Ok, C'est il juste n'y a toi. pas que des bonbons, aussi. Non, il aime pas. Merci. Ça va. Merci, maman. Lach je over? Ik lach niet. Oh, ik wil er 101 een keer. 101 gaat niet zeggen, maar als ik. Huh? Mag je uit je hoofd halen, 101. Wat? 101 mag je uit je hoofd halen, zeg ik. Allee, maar dat is... Ik wil dat proberen, maar jij weet niet. Nee. Naar waar gaan we? Naar waar gaan we? Naar waar gaan we? Naar waar gaan we? Jandik die lacht. Dan weer lang. Wanneer ze kennen mij, ze hebben mij gezien, hè? Ahmad, kijk op Ahmad. Wow. Zo zat ik erop te springen, Ahmad. Hoe is het? Doe je foutje, bootje. Voor jou ga ik gaan staan draaien. Graag gedaan. Je hebt dat ook gezegd, ja, maar jij zegt dat niet helemaal goed.
Dat was het voor vandaag. Zij willen niet meer filmen met ons. De video gaat ze dus niet aflopen, maar ja, we hebben 2 partjes gedaan. Dus zij is afgelopen. Dag partjes. En nu gaan we naar het. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. We hebben 14 Nee, Ze wou niet- ze wou- Kevin, we zijn in 5. Ja, 101. Ik zei het je toch. Het 101. Dan doe ik ze nog alsjeblieft. Je kan meer occulten. Maar dat was een Wat vrouw. gaan jullie doen alleen? Maar nee, Ze wil ze zijn echt dom. Ze hebben gaan... Maar nee, Jullie komen niet terug. Niet- helemaal nee, niet naar 101, maar wel in 14. Ja, in 14. Ik ken heel veel mensen die wonen met iedereen zo hard. Ja, maar ik ken mensen dat we zijn in ruzie zoeken. Ja, en wat gaan ze zeggen? Anders hebben ruzie en dan hebben jullie... Andra, Safi. Ja, voilà. En zo weten jullie zijn, we herkennen jullie niet. Ja. Een meisje die stapte uit de... Ik heb film voor één. Voordat hij tot hier voelt. Een vrouw, die heeft mij net... Dat gaat bijna. Maar één vrouw heeft mij gezien. Il est où ce petit garçon? En dan ik beleefde Nee, zo. ze moet jou ook zien, hè. Ja, ze ziet Wilt jij nu... Het is gewoon klaar nu, echt klaar. We gaan niet meer filmen, we gaan wel een beetje verder doen en het is stop.